In de Oesteram in Oostrum werd zaterdag vol spanning gewacht op de opvolger van prins Luc. Uiteindelijk werd Tom Arts gepresenteerd als de nieuwe prins van de Klarklingels. Het was voor hem een hele uitdaging om dit geheim bij zich te dragen. Ik had al een beetje in mijn speech gezet dat veel moeten liegen, een hette soep hen moeten draaien. Het valt niet met. Links en rechts waren er toch wel mensen die jou dan hoog in de polen hebben staan. En die maken door mij wel vreks lastig. Maar al met al is het wel leuk om het spelletje met te spelen. Wat betekent vastelavond voor jullie? Ik denk dat vastelavond samenhorigheid is. Samen een mooi feest maken. En gewoon met z'n allen gewoon een flink feest van gaan maken. Hier aan de linkerkant staat Bjorn Leijsen. Hier hebben we Wilco van Heugten als seminar. En mijn andere adjudant is Pieter Verrijd. Ja, waarom hebben we die gekozen? Ja, we hebben al heel veel met elkaar metgemaakt. Allemaal leuke dingen, ook maar minder leuke dingen. Maar we gaan er dit jaar gewoon een prachtig jaar van maken. Lekker vuur op. Wat verwachten jullie van deze carnaval? Ja, ik zal het andere jaren doen we ook altijd flink carnaval vieren. Maar dit jaar gaat het echt speciaal worden. Dan mogen we vuur op. Kindervrolijkheid gaat duchtig los. Vier deze vastelavond samen met ons!